Heren, we kennen jullie allemaal apart, maar hoe is het om zo samen te zijn? Nou ja, dat is leuk en daarom doen we nou ook heel erg ons best om zeg maar, dat iedereen ons leert kennen als de heren van Oranje. Dus ze kennen allemaal Bert Hering, Erik Meesie en Peter Groot-Kormeling. Maar de heren van Oranje, daar moeten we nog even een beetje aan trekken, dat dat een beetje bekend wordt. Een aantal jaar geleden kwamen Peter en ik elkaar op een soort gelijk gebeuren tegen. En nou ja, misschien moeten we onze krachten eens bundelen. Alleen is ook maar alleen en misschien kunnen we met z'n tweeën wel wat leuks doen. En even later is Erik er ook bij gekomen. En toen was het klaar en toen, het klopte allemaal. We hebben natuurlijk eigenlijk, onze hits kun je natuurlijk niet overslaan. Dus die doen we sowieso. En daarnaast natuurlijk Made in Holland, nieuwe single. En we hebben ook nog een hele leuke Engelstalige medley waar we helemaal los gaan. En dat is ontzettend leuk. Nou, het wordt nu tijd dat de mensen ons kennen als één ding. En ja, de beste manier om dat te doen is een liedje te schrijven. En dat hebben we heel vaak geprobeerd, maar het zijn drie ontzettend eigenwijze gasten. En dan vond hij het weer niks, dan vond hij het weer niks, dan vond ik het weer niks. Uiteindelijk is het na een aantal jaren gelukt om een liedje te schrijven van iedereen zo wat. Nou ja, vooruit. Maar ze zijn heel blij, we zijn er echt heel trots op. Wat voor soort publiek komt er bij jullie kijken? Nou, heel wisselend, van jong tot oud. Mensen die herkenbare dingen willen horen, kunnen bij ons goed terecht. Maar die nieuwe dingen willen horen ook. En Engelstalig, het is er allemaal. Dus het is van 5 tot 80. Gisteren stonden er in één keer 5 dames van een jaar of 45 of zo. Die we echt... 55. Oké, een jaar of 60 en die hadden wij echt nog nooit gezien. En en die zei, hi Bert. Nou, dat is gewoon heel erg leuk. En die kwam dan in één keer weer tevoorschijn. Hey, te gek, heren van Oranje. Oh, Bert Hering zit erin. Gaan we heen. Ja. Dus het is niet massaal, geen honderden mensen, maar toch echt steeds van die groepjes. Dus it's coming, we're coming man.